Ja, ik herinner me dat van heel lang geleden had je de Zmokschool. Ja. En Zmok stond voor zeer moeilijk opvoedbare kinderen. Dat ben ik, ja. Dat ben jij. Dat is een grote eer dat ze naar jou ook op school. Maar jij kwam daar terecht. Vond je jezelf Zmok? Nee, niet bij die gevallen. Nee. Dat was echt een heftige school. Dat was een hele heftige... Dat was een school met totaal agressieve kinderen en 1 verdwaalde autist. En ik ga niet zeggen wie was, Dolf. Dat is een beetje privacy. Jij lijkt me geen hele agressieve jongen. Nou, de meest heftige gasten uit die school was Richard. En Richard was zeg maar 1,90 meter. Iedereen was 15, 16. Richard was 1,90 meter, 130 kilo. Veel Richard. Richard had een scooter. Die scooter vond dat niet leuk. Richard had op zijn 14e had hij een stadionverbod. En dat was voor hem het hoogst haalbare in zijn leven. Dan heb je te vroeg gepiekt, vind ik zelf. Want jij kreeg pas op je 30e stadionverbod. Ja, precies. Maar jij was daar die ene autist tussen die... En de leerkrachten, hoe dat heet, vechtsporters, hoe werkte dat dan? Hoe hielden die de boel? Niemand wilde die klas doen, helemaal niemand. Dus we hadden een half Hells Angel, dat was onze leraar. Er was helemaal niemand die dat wilde doen. En dat was een Hells Angel, we hadden 2 uur les per dag. En die gast die zette zijn motor tegen het raam neer. Ging hij 2 uur per dag over zijn motor lullen. En dan zei hij aan het eind van de dag, hebben jullie dat begrepen? En, meer hoef je ook niet te weten. Nee, maar ik weet ook niet hoe zijn sollicitatiegesprek ooit is gegaan. Ik denk dat hij zijn motor heeft meegenomen naar het sollicitatiegesprek. Naar binnen, gewoon naar binnen. En dan nemen ze je aan. Je had het over je fantasiewereld. En praten we dan over een wereld zonder oorlog of een wereld zonder Lieke van Lexmond? Waar praten we over? Wat is jouw fantasiewereld? Nou ja, ik had heel erg veel fantasie. Ik had ook een beetje het idee dat ik vroeger superkrachten had. Nou, ik kan een voorbeeldje geven van mijn fantasie. Het is wel een beetje goor, zeker omdat ik nu smetvrees heb. Maar ik was vroeger bang voor alles. Ik bedoel, ja, ik heb het al een keer gezegd, volgens mij, ik heet Fabian, maar mijn moeder noemde me vroeger Fobian. Dan weet je wel een beetje hoe dat gaat. Maar ik was heel erg bang voor aardbevingen. Nou, ik woon in Heerdegewaard, er was nog nooit een aardbeving geweest daar. Maar ik was ontzettend bang voor aardbevingen. Dus wat ik deed, is dit is nog wat is schoor, hè. Maar ik smeerde 's nachts mijn snot zo. Ja? Ik sliep op een hoogslaper en die smeerde ik op de muur, zo achter mijn hoogslaper zo. Om je te beschermen? Ja, want ik dacht, mijn snot heeft superkracht. Dus als er dan een aardbeving komt, dan is alles kapot, behalve mijn kamer. Die blijft dan overeind staan. En laten we eerlijk zijn, het heeft gewerkt. Ja, zeker. Vooral toen we gingen verhuizen en mijn moeder dat bed van de muur haalde. Het is een hele sliert aan snot. Ja. Hey, ik heb nu ook smetvrees, vriend.